vakantie. Aan mijn vader die zijn leven aan zijn land schonk. Van je zoon die aan de Adriatische kust zijn vakantie viert. Wanneer je voor je dood hier ergens de boulevard opliep, waar verschillende bikinis, vele soorten borsten, okselsharen die in zweet baden, naar lucht snakken, had je misschien de strijd niet alleen door het vizier gezien. In ieder geval had je niet aan de andere kant van het vizier gestaan. Je stem hoor ik door golven, weeklachten uit massagraven hierheen brengen. Ik vraag me af waarom ze als zang klinken. Ik zoek rust, vader. Gun me een paar eenzame dagen met de stilte. Stilte is leven. Hou op met het gefluister in mijn oor een kwart eeuw na je dood.